denk je, nou, ik ben 30 jaar bezig. Net wat je zegt, heb je nog dromen? Wat zou je nou nog willen? Ik heb heel veel gedaan. Ik heb in ieder tv-programma gezeten wat je maar kan bedenken in Nederland. Er valt niet veel meer te halen. Hè? Het is vasthouden. Is dat moeilijk, dat vasthouden? Nee, het gaat me vanzelf af. Ik kreeg deze week ook weer toch 3 aanvragen voor allerlei tv-programma's. Dat loopt lekker door. En omdat men je dan op tv ziet, blijven de boekingen ook doorgaan. Want daar moet je wel voor oppassen. Een zanger waar je niet veel meer van hoort of leest of ziet, ja, dan ben je weg. Nou, de gele zwembroek die blijft me achtervolgen. Aan de andere kant, toen vond ik het financieel heel aantrekkelijk. Daar kan je niet tegen zingen. Ja, je kan er wel tegen zingen, maar dan ben je een jaar bezig. Maar ja, niet alleen die gele zwembroek, maar je hebt bijvoorbeeld ook die film gemaakt waarbij je toch een beetje jezelf als cultfiguur hebt neergezet. Ik kan me nog een periode herinneren in de Koen en Sander show dat je toch wel een beetje jezelf als cultfiguur neerzette. En ik kan me voorstellen dat je achteraf denkt, ja, daar was ik eigenlijk niet. Dat hangt wel een beetje om me heen. Dat is toch gegroeid vanaf de zwembroek. Toen is men gaan denken, oh, als hij dat doet, dan doet hij dat ook wel. En daar heb ik misschien te veel aan toegegeven. Zou kunnen, ja. Maar ja, ik ben er nog, hè. Er komt nu een nieuw programma, een soort versus-programma. Dus een wat oudere BN'er tegen een hele jonge BN'er die een heel ander iets doet. Nou, daar ben ik nu over aan het nadenken of ik daar nou weer aan mee ga doen. Want het zou wel eens een rapper kunnen zijn of zo. Kan leuke beelden opleveren, maar ja, je moet wel een beetje bij jezelf blijven. Waarom zou je het niet doen? Nou, als ik denk dat het iets is waar ik mezelf heel erg belachelijk in zou maken, dan sla ik over. Jouw vrouw, mijn vrouw was gewoon, daar was ik helemaal mezelf. En dat was ze ook bij Chantal blijft slapen. Dat zijn programma's, daar kan je gewoon jezelf laten zien. En dat was natuurlijk ook in onze eigen reality soap. De Roelvinkjes. Toen zag je mij en Dave, nou ja, hoe we echt zijn of zo.